Op 17 en 18 januari 2024 organiseerde de American Association of Petroleum Geologists Latin America en Caribbean samen met de Society of Petroleum Engineers Suriname een technisch symposium in Paramaribo over de ontwikkeling van duurzame oplossingen voor olie- en gasexploratie in het Suriname-Guyana-bekken. Staatsolie ondersteunde het evenement, waar meer dan 150 deelnemers, waaronder vertegenwoordigers van internationale bedrijven, kennis deelden en netwerkten. Het succesvolle symposium heeft de technische expertise van Suriname in de olie- en gasindustrie benadrukt. Telesuur heeft sinds februari 2023 een wisselkoers van 32 SRD 71 cent voor de Amerikaanse dollar gebruikt om het sociaal beleid van de regering te ondersteunen. Deze koers lag echter aanzienlijk lager dan die van de Centrale Bank van Suriname, wat een negatief effect had op de liquiditeitspositie van Telesuur. Na uitgebreide evaluatie en overleg met de regering is besloten om vanaf 1 januari 2024 over te gaan tot unificatie van de koers. Deze aanpassing is noodzakelijk voor het waarborgen van de continuïteit en kwaliteit van de dienstverlening. Vanaf 22 januari 2024 zal een aangepaste koers worden gehanteerd voor mobiele diensten. Het Korps Douane Suriname vierde onlangs zijn 160-jarig bestaan en zal op 26 januari als gastheer optreden voor de Internationale Douanedag. De week van 23 tot 26 januari omvat diverse evenementen, waaronder een ceremoniële parade en een galaavond. De douane speelt een cruciale rol bij het beschermen van burgers en economie tegen schadelijke import en bij het faciliteren van internationale handel. De organisatie hoopt dat de Internationale Douaneweek in Suriname een terugkerend evenement wordt en werkt nauw samen met verschillende ministeries om de dienstverlening tijdens de week te waarborgen.